Vrede mannen is de nieuwe Aldi in de Westereen officieel openen door filiaalmanager Anne Bakker. De winkel beschikt nu over een eigen ballen- en broodjesafdeling. Ook de inrichting is veranderd. Prachtige nieuwe winkel, energie-neutrale winkel. Ik had hem correct even zien, alles mooi maken, brede paden, dus nu met de corona ook ideaal. Zo'n winkel die had natuurlijk een aanzuigende werking op publiek uit omringende dorpen wij. We zijn als college blij dat we deze upgrade van het winkelcentrum bij deze wij realiseren konden. Maar de nieuwe winkel is er ook een oplossing voor extra aansluiting met het winkelcentrum. Door een 1-2 tussen de Aldi en de gemeente is dat nou realiseren. De gemeente hier gewoon en Aldi hier gewoon en we moesten gewoon ruilen zodat de Aldi uitbreiden kon en zodat we als gemeente zorgen konden dat deze verder komen kon. Met deze investering hoopt de gemeente de druk van de bestaande kruising te helpen, nu de toegang naar het winkelcentrum verbeteren is. Iedereen weet al jaren en jaren lang dat deze winkeltjes hier dat die leeg rennen en leeg stenen. En we hopen als gemeente dat met de infra dat we weer trek op die winkeltjes krijgen, zodat er gewoon dat het winkelcentrum bruisend blijft. Dat er mensen komen blijven en dat het een onwijs van het waar blijft. Ook in de toekomst.